De 1100 meter lange rij met markantzuilen in Cadzandbad wordt nu weggehaald omdat ze toenemende bouwverkeer in de weg staan. Wij gaan erop uit om te kijken wat de mensen hiervan vinden dat het kunstwerk nu verwijderd wordt. De zuilen worden beschouwd als kunstwerk in Cadzandbad. Beschouwt u het ook als kunst? Nee, heel iets lelijks. Ik heb het al van het begin al gezien hier, ik woon hier al zo lang. Maar het is een vreselijk iets. Vindt u het jammer dat ze weggaan? Helemaal niet. Je hebt er totaal gezicht in als je hier rijdt met je auto. Als je op elkaar moet passeren, het was veel te smal. Ik kon weinig heel snel inschatten waar die palen stonden. En vindt u dat het straatbeeld van Cadzandbad nu verandert? Omdat de zuilen weg zijn? Dan krijgt u weer een mooie ruimtelijk inzicht. De zuilen zijn bedoeld als kunstwerk. Beschouwt u het ook als kunst? Maar het is best mooi om te zien als je ze allemaal in rij ziet staan. Maar ze moeten wel een beetje onderhouden worden. Dus ze hadden wel een keer een verfbeurtje mogen hebben. En wat dat betreft, ja, voor mij is het wel een kunstwerk. Alleen, daar is het niet iedereen mee eens, maar dat is typisch kunst. Vindt u het dan ook jammer dat ze weggaan nu? Jammer vind ik niet dat ze weggaan, nee. Vindt u dat het verwijderen van de zuilen het straatbeeld van Cadzandbad verandert? Het zal uiteraard veranderen, want de meeste mensen associëren Cadzandbad toch vaak met de zuilen. Al vanaf het begin, toen ze er stonden. Het wordt ook vaak geassocieerd met verkeersveiligheid. Maar de vraag zal nu ook zijn, halen we de zuilen weg? Gaat de verkeerssituatie dan verbeteren of eerder verslechteren? Want je kunt je voorstellen als de palen weg zijn, dan zouden mensen ook wel de neiging kunnen hebben om harder te gaan rijden. Dus dat is even een punt dat ook wel aandacht vraagt.